Wandelen met jou over paden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Vandaag een wandeling vanuit Houten bij Valkenburg. Het belooft een hele mooie dag te worden. Veel zon. Ik wandel vanuit Houten richting Bemelen enzovoort en dan weer terug naar Houten. Ik zou zeggen, wandel en geniet met me mee. Tot straks. We komen hier bij de Bonsdalgroeve, een mergelgroeve, maar ook een oorlogsmonument in het Geuldal. Het monument bestaat uit een nog goed herkenbaar, deels ondergronds complex dat de Duitsers vanaf maart 1944 hebben aangepast om het geschikt te maken voor de huisvesting van de oorlogsindustrie, namelijk voor reparatie van de vliegtuigmotoren. Amerikaanse eenheden namen echter op 15 september het gebied rond Meersen in, toen de werkplaatsen nog maar gedeeltelijk waren afgebouwd en in gebruik genomen.
De geschiedenis van de kerk van Sint-Gerlachus begint al kort na de dood van de heilige rond 1200. Op de plek waar Gerlachus in Houten geleefd had, werd een Norbertinessenklooster gesticht. De huidige kerk werd gebouwd in 1720 op de plek van haar voorgangster. In 1751 beschilderde de Duitse barokschilder Johann Adam Schöpf fresco's in het gehele interieur van de kerk, wat uniek is voor Nederland. Het zit er weer op. Het was een mooie afwisselende wandeling met prachtig weer. Ik heb weer genoten. Ik hoop u ook. Dus ik zou zeggen, tot een volgende wandeling.